Studenten van Zuid ontwerpen samen met innovatieve bedrijven uit de regio een duurzame raceauto die in 2017 meerijdt in Formula Student. Formula Student is een race die wereldwijd georganiseerd wordt en waar allerlei universiteiten en hogescholen aan deelnemen. We willen echt laten zien dat door middel van dit project allerlei nieuwe technologieën die hier in de omgeving aanwezig zijn, ook nieuwe materialen, ook nieuwe rekentechnieken, tools en dat soort zaken, dat we daarmee naar de rest van Nederland voornamelijk ook eens een keer laten zien dat we dat hier in de omgeving hebben. Een van de projectpartners is advies- en ingenieursbureau Code Product Solutions uit Schinnen. In dit project zorgen wij voor de numerieke simulatieondersteuning om zo vroegtijdig de concepten eerder vorm te geven. Wij doen mee om de studenten beter te leren kennen en omdat we een Limburgs bedrijf zijn ook de Limburgse bedrijven te leren kennen. Ik denk dat wij nou wel tevreden zijn doordat de studenten gewoon hun werk doen en wij ondersteuning aan kunnen leveren. Eurocarbon geeft sterkte aan lichte materialen, werkt voor topmerken als Lamborghini en BMW en is daarmee een logische partner in het project. We zijn door Zuid benaderd vanwege onze composietenachtergrond, het omvlechten van componenten. Wat heel goed is om een auto te kunnen bouwen. Eurocarbon maakt de onderdelen voor Lamborghini Aventador. In dit geval is het de A-stijl. Zo ziet hij eruit als hij bij ons uit het proces komt. En bij de klant wordt hij geïnjecteerd met hars. Je ziet hier het verschil. Eentje droge vezel en eentje geïnjecteerd. Met Formula Student laat Zuid-Limburg zien over welke toptechnologie de regio beschikt. Net zo belangrijk is dat de bedrijven samen baanbrekende materiaal- en productie-innovaties realiseren. De vraag van de studenten was eigenlijk, kan je door middel van overbreding, techniek, het omvlechten van kernen, een auto maken? En op basis van onze geleverde know-how en kennis zijn we hun gaan construeren. Het is natuurlijk geslaagd als wij bij de top 3 van de raceteams zijn en daar op die positie in 2017 eindigen. Dat is wel een van de doelstellingen.